We zijn er wel klaar voor. We weten wat we doen, maar we weten hoe het alle keer ruilt en zeilt. En we zullen zeggen, laat ze maar komen. Publiek is oor Euroweeken gewoon welkom bij de Benelux Tour, de grote internationale hutfietswedstrijd. Die begint maandag 30 augustus in het noordoosten van Friesland, op het Torenplein in Surhusterveen. We hebben een grondplan maken hier op het Torenplein. Er komt een podium waar de renners gepresenteerd worden. Er komt een verpleintje en aan de andere kant er komt een corridor voor waar de fietsers doorheen kennen. En aan de andere kant daar mag het publiek staan. Het wie nog een skoft onwis hoe het komen zou met dat publiek. In principe kan elke nien sa binnenrennen en hoe gemeesken geen test of vaccinatiebewijs te litten. Die zak komen te zien net in het februari wel. Daar moet ze wel verplicht even de coronatest zien laten. Maar het publiek hoeft dat net. En die eurometer, hoe zal er op tasjon worden? We hebben met de gemeente opgeraad en daar heb ik... Wat ik meen van de ring is dat we dat goed onjouwen bij het systeem maken. En dat er dingen op een vlieg komen van eurometer en dergelijke. En wie verwacht je dat we dat goed handelen kennen. Voor het wielercomité is de Benelux Tour een welkome aanvulling op de agenda. We organiseren natuurlijk al jaren de proefronde en de Pieter Wening. Nou, de Pieter Wening is vorig jaar op 4 september wel teruggegaan. Die is dit jaar teruggegaan. En de proefronde, ja, daar ben we mee bezig dat het op 12 oktober wel ik terug kan. Maar dat hangt van verschillende factoren af. Maar dit is natuurlijk wel een heel mooi extra evenement wat we hier hebben. En daar ben ik heel weer op. De Benelux Tour begint op 30 augustus in Surhusterveen. Aan het eind van de middag is de finish. Dat gebeurt op de Roenwijn Noord in Dokkum.